De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, o Christus. Op de eerste dag van de week kwam Maria Magdalena vroeg in de morgen, het was nog donker, bij het graf en zag dat de steen van het graf was weggerold. Ze liep snel naar Simon Petrus en naar de andere, de door Jezus beminde leerling, en zei tot hen: ze hebben de Heer uit het graf genomen en we weten niet waar ze hem hebben neergelegd. Daarop gingen Petrus en de andere leerling op weg naar het graf. Ze liepen samen vlug voort, maar die andere leerling snelde Petrus vooruit en kwam het eerst bij het graf aan. Voorover bukkend zag hij de zwachtels liggen, maar hij ging niet naar binnen. Simon Petrus, die hem volgde, kwam ook bij het graf en trad wel binnen. Hij zag dat de zwachtels er lagen, maar dat de zweetdoek die zijn hoofd had bedekt niet bij de zwachtels lag, maar ergens afzonderlijk opgerold op een andere plaats. Toen ging ook de andere leerling, die het eerst bij het graf was aangekomen, naar binnen. Hij zag en geloofde, want ze hadden nog niet begrepen hetgeen er geschreven stond, dat hij namelijk uit de doden moest opstaan. Zo spreekt de Heer. Wij danken u. Eén keer per jaar zie ik mij voor een opdracht geplaatst waarvan ik heel zeker weet dat ik ze niet naar behoren zal kunnen vervullen. En het is weer zover in deze dagen. Preken over Pasen. Preken over Pasen is iets wat tot je plicht behoort als priester, als bisschop zeker, en tegelijkertijd zou het wat mij betreft verboden moeten worden. Want hoe kun je nu iets zeggen over, met het verstand, in menselijke gedachten, in menselijke bewoordingen, over zaken die datzelfde menselijk verstand mijlenver te boven gaan? Dat Jezus uit de dood is opgestaan. Daar kun je niet over preken, dat kun je alleen maar geloven en je kunt het vieren. En dat vieren begint in de stilte van het hart. En daarom wil ik mij bij wijze van overweging op deze paasdagen een ogenblik verplaatsen in een persoon die dat verhaal van de verrijzenis op een of andere manier van dichtbij moet hebben meegemaakt, moet hebben gehoord. En kies daarvoor de persoon van Lazarus. Lazarus was een vriend van Jezus. Hij woonde in het dorpje Betanië, helemaal niet ver van Jeruzalem af. Hij woonde daar met zijn zussen. En mij verplaatsend, proberend in zijn schoenen, kijken we naar het paasverhaal. Lazarus is mijn naam, als ik me even mag voorstellen. En Jezus was een huisvriend van ons, van mij en van mijn zussen Martha en Maria. En ook wij hoorden wat er in de laatste dagen in Jeruzalem gebeurd is, tot vrijdagavond aan toe. En het ene verhaal rolt over het andere. Gestorven, begraven, en nu wordt weer verteld dat het graf leeg is en dat Jezus verrezen zou zijn. Weet u, Jezus kwam vaker bij ons over de vloer en je voelde gewoon dat hij van ons hield. Waarom? Weet ik ook niet. We zijn maar gewone mensen. Maria, mijn zus met haar bedachtzame aard, die goed is in luisteren. Martha, die altijd aan het zorgen is, druk, druk, druk. En ik, Lazarus, die het kostje voor ons bij elkaar scharrel. Allemaal heel gewoon. Tot ik een tijd geleden ziek werd. En we hoorden dat Jezus in de buurt was. We hebben hem toen laten waarschuwen, want we hoopten dat hij zou komen en ook mij zou genezen. Dat had hij bij zoveel mensen immers gedaan. Maar hij kwam niet. Zonder dat we begrepen waarom.
Martha heeft hem dat eerst wel kwalijk genomen. Maria, die bleef daar veel rustiger onder. Op een of andere manier vertrouwde zij blijkbaar dat het wel goed zou komen. Maar goed, hij kwam dus niet en hij kwam niet op tijd en toen ging ik dood. Ja, u hoort het goed. Ik ging dood en toen pas kwam die. En toen gebeurde waar iedereen het hier nog altijd over heeft, dat ik weer levend werd. Niemand snapte het, ik zelf al helemaal niet. En eerlijk gezegd zou ik ook niet weten wat ik er verder over kwijt zou moeten of willen of kunnen. Ineens stond ik in de opening van mijn graf, knipperde met mijn ogen tegen het zonlicht en was weer terug bij mijn zussen. Dat was een tijd geleden. Een dag of 5, 6 geleden, een weekje pas, was hij weer hier. En natuurlijk weer een hoop volk over de vloer. Maria heeft toen die peperdure zalf gebruikt en er zijn voeten mee gezalfd. Nou, daar was nogal wat commentaar op. Dat was verkwisting en zo, en had het beter aan de armen kunnen geven. Ik vond van niet. Hij verdiende het. We hebben nogal wat aan hem te danken. Alleen al dat ik hier zit, dat ik u dit verhaal kan vertellen. Dat ik leef. Maar goed, er kwam dus commentaar op die zalf, die voor zijn voeten gebruikt werd, en toen zei hij weer zoiets vreemds, wat we toen niet snapten. Het heeft te maken met mijn begrafenis. Dat loopt erop vooruit. We begrepen niet wat hij daarmee bedoelde. Totdat, een paar dagen later, hij hier in Jeruzalem, de grote stad vlakbij, aan het kruis is geslagen. We wisten best wel dat er een groep was die hem niet moest, maar dat het zo erg was. En heeft hij zijn dood dan voelen aankomen? Met die opmerking over die zalf? Goed, en nu gaan dus de verhalen dat zijn graf leeg is, dat hij zich heeft laten zien, dat hij weer leeft. Moeilijk te geloven? Waarom zou ik het niet geloven? Na alles wat er gebeurd is. Het is net alsof de stukjes van de puzzel op zijn plaats vallen. Dat hij mij weer liet leven. Dat verhaal over de zalf van Maria en zijn eigen begrafenis. Nee, die verhalen over zijn verrijzenis wil ik best geloven, ook al snap ik ze niet. Dat wil ik best geloven, daar hoef ik hem niet eens meer voor te zien. Hij leeft, ook al snap ik het niet, het klopt gewoon. Weet u, die ziekte waar ik aan gestorven ben, die kan er gemakkelijk weer terugkomen. Maar nu weet ik dat ik zelfs daar niet bang voor hoef te zijn, dat, wat me ook overkomt, het leven sterker is dan de dood, dat het niet meer stuk kan. Omdat hij van ons houdt. Omdat hij sterker is dan mijn dood. Amen.